Xiaomi. Hey. Hoe zeg je dit? Xiaomi? Xiaomi. Was die goed? Dit ga ik even uitzoeken. Hi, Emilie hier. Leuk dat je kijkt. Vandaag had ik mijn paraplu niet nodig. De eerste store, genaamd de Mi Store, van de Chinese techgigant Xiaomi zou vandaag officieel geopend worden in Rotterdam. Helaas ging dit evenement niet door door de nieuwe wet en regelgeving omtrent corona. Nou, wat is er wel gebeurd? Online zijn 5 nieuwe producten gelanceerd. TechGirl was bij de online launch van deze producten. Ik ben erg benieuwd. Kijk je mee? Wat heeft Xiaomi nou eigenlijk gepresenteerd vandaag? Nou, in totaal 5 nieuwe producten. De telefoons zijn de Mi 10T, Mi 10T Lite en de 10T Pro. We gaan het vooral over de Pro-versie hebben. De nieuwe telefoons zijn er to help you power your creativity. Nou, waaruit blijkt dat? De Pro die komt met een 108 megapixel camera. Maar dat is natuurlijk niet alles. 8K resolutie. Ook zijn er nieuwe filters, waaronder de Cyberpunk Gold Vibes en de Black Ice. Ook is er mogelijkheid tot long exposure. Daarnaast kan je fotoclones maken van jezelf. Dit kan zowel foto als in video. Ook is er mogelijkheid tot long exposure. Ook kun je timelapsen en is er mogelijkheid om dual video te doen. Een leuke nieuwe toevoeging is het AI skyscaping. Hiermee voeg je bijvoorbeeld vuurwerk toe aan je foto. Heb je ook wel eens nagedacht over het feit dat hoe langer je naar je telefoon kijkt, hoe slechter het eigenlijk voor je ogen is? Xiaomi denkt mee aan het beschermen van je ogen. Dit doen zij op 3 verschillende manieren. Er is de sunlight mode, je kan gebruik maken van een reading mode en je hebt een 360 light sensor. Al deze opties beschermen je ogen. Met de 10T Pro kan je professionele content maken zonder dat er een professional eigenlijk aan te pas komt. Dit maakt de telefoon geschikt voor mensen die veel content creëren voor social. Zoek naar een nieuwe smartwatch. De Mi Watch belooft een groot display met AMOLED-techniek. Daarnaast komt het bandje in 6 verschillende kleuren waaruit je kunt kiezen. Custom watch faces maken. Daarnaast is de smartwatch maar 32 gram. Zwaar, licht. Nou, 32 gram licht. Nou, wat is 32 gram? 32 gram zijn 6 velletjes van A4 papier. Ook belooft de Mi Watch 16 dagen batterij. En heb je direct access tot verschillende workouts. Vergeet jij ook wel eens je horloge af te doen wanneer je onder de douche stapt? Nou, dat is met de Mi Watch geen probleem. Deze is namelijk waterbestendig. Ook het ontvangen en versturen van emojis is voor de Mi Watch geen probleem. En dat allemaal voor een hele schappelijke prijs. Naar welke Xiaomi producten ben jij nieuwsgierig geworden? Laat het ons weten in de comments. En als je toch bezig bent, like en subscribe ons even. De winkel in Rotterdam opent aanstaande vrijdag, 2 oktober. Vanaf 12 uur ben je er welkom.